Er zitten een paar hele vreemde conclusies in, vind ik. Welke? Nou, ik moet even erbij pakken. Even kijken. Er staat dat het plan is mislukt. Er zijn toelatingstoetsen om het niveau van eerstejaars te verbeteren. Maar het gaat niet om verbeteren, het gaat om filteren. Zo'n 2015 moeten leerlingen die toen de PABO beginnen een taallittingstoets dwaan. Waarbij gelijk skiednis en iedrikskunde. Het onderzoek blijkt dat eindexamencijfers van potentiële nieuwe PABO-studenten net hoger binnen door de toetsen. Daarom concludeert het hoogleraar Curvers dat de taallittingstesten misleren binnen. Hegeskwallen en H.L. Stendens jocht dat oors. Het doel van de toelatingstoets was het basisniveau te verhogen van de studenten die binnenkomen. Je moet ook het gevoel krijgen, het PABO doe je niet zomaar. PABO is gewoon een kwalitatief hoogstaande opleiding en daar moet je wat voor doen. En het doel is dus het zekerstellen van het basisniveau van die studenten die binnenkomen. Dan staat er zo'n artikel in Trouw. En wat denk je dan? Het is een flop, die toelatingsexamens. Of toetsen moet ik zeggen. Ja, ik vind dat wel een beetje kort door de bocht. Omdat ik denk dat de toelatingstoetsen er ook juist voor zijn om je te helpen bij je studiekeuze. En om te kijken of je het echt graag wilt. En die toelatingstoetsen zijn er denk ik ook voor om je juist in te laten zien van... hey, dit is wat ik allemaal moet gaan doen en deze kennis moet ik bezitten. En wil ik dit echt? Dus ik denk dat het daarom juist heel goed is dat je ze van tevoren doet. Omdat je dan ook een weloverwogen keuze kan maken.